Welkom bij de zomertour van Omroep Zeeland. We zijn vandaag in Zierikzee en ik ben hier met Rudy uit Sir Hendriks Kinderen. Ja, dat klopt. Rudy, Sir Hendriks Kinderen, geboren en getogen? Nee, dat niet. Nee? Maar ik ben er op mijn 16e naartoe gegaan. Oké, en waar kom je eigenlijk vandaan? Dordrecht ben ik geboren. Ja. Dan kun jij Sir Hendriks Kinderen niet uitspreken zoals ze het daar in het dorp doen. Dat kan ik wel, hoor. Ja? Ja, Schrijs Kinders. Ja, ik kan het je niet nadoen. Hey, en wat doe jij in het dagelijks leven? Ik sta op de markt. Op de markt? Ja. Met? Groente en fruit. Ja, kastanjefruit. En het is de tijd van de aardbeien. Ook kersen, alle zachtfruiten, framboosjes, bramen, heel de zooi. En hoe vroeg sta jij dan op? Elke dag 5 uur. Elke dag? Ja. Maar je werkt toch geen 7 dagen per week? 6 wel. Ja? Ja. En moet je dan ook nog naar de veiling om Nee, die dat doen we groenten te allemaal halen? tegelijk. Wij hebben best wel een redelijk bedrijf. Dus we hebben zeg maar 14 markten in de week, in 6 dagen tijd. En ik doe ook wat winkels bevoorraden. Ik ben eigenlijk groothandel en markthandelaar. Dus al die grote wagens die staan in Sir Hendriks Kinderen in een loods? Ja. En dan gaat een ander naar de beurs Wij om te rijden, zorgen dat die ik heb een kramen chauffeur gevuld die- zijn? Ik koop dat spul en ik heb een chauffeur die rijdt elke dag naar de veiling. En die is meestal om 1:10 terug, wordt het spul allemaal gelost, gedistribueerd naar winkels, klaargezet voor de markten voor de volgende dag. En zo gaat het elke dag door. En jij eet elke dag groente en fruit? Ja, Ja? ja. Ja? 2 ons per dag? Ik denk wel meer. Ja. Je moet een beetje reclame maken Ja, voor jezelf sowieso, natuurlijk, maar hè? ik hou er ook echt van. Ja. Hey, en Rudy, spelletjes, hou je daarvan? Spelletjes. Ja, Ja? dus sommige wel. Ja? Ben je goed in memory? Nee. Nee? Nee. Heb je het vroeger wel gespeeld? Ja, dat wel, ja. Ook met mijn kleinkinderen doe ik het af en toe ook wel eens, maar die zijn er beter in dan ik. Oké, nou we gaan kijken hoe ver je vandaag komt. Ja, is goed. Je krijgt zometeen 20 seconden de tijd om onze plaatjes in je op te nemen. Ze Ja. zijn natuurlijk telkens 2 dezelfde. Ja. Hè, we draaien na die 20 seconden de bordjes terug. Ja. En dan moet jij ze bij elkaar gaan zoeken. Oké. Nou, als dat lukt, krijg je 10 punten. Heb je een fout, dan gaan er 5 punten af. Ja. Maar als je het goed hebt, dan krijg je bij die plaatjes, bij die categorie, ook nog een vraag over Zeeland. Oké, En die kan je 40 punten opleveren. dat is beter. Het zijn meer keuzevragen, Ja. dus hoe is het met je kennis van Zeeland? Redelijk, denk ik. Ja, komt natuurlijk overal. Ja, Hè, ja. Ja. Goed. Ben je er klaar voor? helemaal. Even diep ademhalen. Heel veel succes. Dankjewel. We hebben 9 categorieën. Ik zie het, ja. Het vraagteken staat voor algemeen. Ja. En dan ga ik je niet te veel afleiden. Je mag meteen zeggen welke je wil draaien. 17 en 18. 17 en 18. Dansende mensen. De eerste 10 punten zijn binnen. Ja. Categorie amusement. In welke tributeband speelt bassist Jamie Manuhutu uit Vlissingen? Dat weet Speelt ik hij niet. in The Gangbang? Ja. Speelt hij in The Gang is Cool? Of The Cool Gang? Ik denk B. Jij denkt B. Ja. Is het een gok of weet je het zeker? Het leek me het meest logisch. Ja, het is goed. 40 punten erbij. Dankjewel. En dan moet ik weer even zien. 1 en 9. Nee, mis. Ja, Oké. dezelfde kleur, dus dat is verwarrend. Ja, 9 en 10 dan? Ook niet? Oh. Oei, er zaten er 2 bij elkaar. Maar wat? Maar waar, hè? Ja. 8 en 10? Ook niet. Shit. Rustig aan. Ja. Je mag er ook eerst eentje omdraaien. Ik had het net goed in mijn hoofd zitten, maar nu niet meer. Nee. 3, 3, dat is vraagteken. vraagteken. Er zat er eentje vlakbij. Waar zat dat andere vraagteken? 13? Nee. Oké. Wel die andere koekenpan. Ja, dat zie ik, ja. Dus dan wordt het 13 en 9. Zie je wel, ik was er niet heel goed in. 13 en 8. Ook niet. Nee, dit is echt een drama. Even kijken hoor. 9 en... Gok maar iets. 11.
Ja. En dat is inderdaad Oké. goed gegokt. Een taalvraag, een Zeeuwse dialectenvraag. Her. Dat heeft in het Zeeuws meerdere betekenissen. Maar wat is het niet? Moe of doorbakken of een haas? Het is B. Helaas, het Ja. ging erom, wat is het niet? Nee, ja, klopt. En het is ja. niet moe. Nee. Maar we gaan weer snel verder. Juist. De volgende oplossing. Even kijken hoor. 6. 6. De kaart En van 13. Zeeland. Nee. Weer die pan, hè? 6 en 14. Ook niet. Vraagteken. Oh jee. Het is wel dat andere vraagteken. Ja, maar nou weet ik niet meer waar die andere Maar dan zat. weet je niet meer waar die eerste zat. 10. Koekenpan. En dat is 13 dan, hè? Ja, Juist. goed zo. Ja. Culinair. Naar welk land worden de meeste Zeeuwse mosselen België. geëxporteerd? Oh, je hebt niet eens A, B of C nodig. A was Frankrijk, B was België. Ja. Die heb je goed. Ja, oké. 40 punten erbij. Ja, en nu weer. En nu, hè? 12. Het boek. Ja, die had je er net al, Ja, hè? klopt. 14. Nee. Maar wel in de buurt. Ja, 15 dan. Niet, dat is Ik een ga je... vraagje. Oké. Waar De zit de boerin. andere boerin? Die hebben we nog niet gezien. 5. Nee. 4. En 15. Ja, 10 punten erbij. Juist. 70 punten sta je onder, of 80 punten ondertussen. Bij welke dracht horen hoge, puntige schouders? De Oei. Tolse dracht, de Schouwse dracht of de Axelse dracht? Dat is lastig. Welke ken je van die drachten? En nou, ik heb ze allemaal wel eens gezien, maar Ja. ik weet niet waar waren. Ja, Schouwen, doe het zo voor. Hoge, kunnen. puntige schouders. tolen kan ook, maar tolen en Axel. Nee, Schouwse dracht. Nee, Niet? nee, Oh, het is de Axelse dracht. Oké. Ja, kijk, hier zie Nou, je ik het dacht op de eigenlijk een beetje foto. dat het met geloof te maken Ja, had. we gaan snel terug naar het bord. Dan Oké. komen er misschien nog wat punten bij. Ja, Welke wil je? 2 en 5. 2 en 5. En dat is een sportvraag. Juist. Zeeland had vroeger een profvoetbalclub. Maar hoe heette deze club in het eerste jaar? Was dat A. VCV Zeeland? Was dat VC Vlissingen? Of was dat FC Zeeland? BC Vlissingen. VC Vlissingen, dat zeg je zo vastberaden. Ja. Maar dat is inderdaad goed. 40 punten Ik ben wel eens erbij. wezen kijken. En als je snel bent, kun je misschien nog iets draaien. Ja. 1 1. en Waar zat hij nou, hè? ja, 16. 16. Ja. Oh, Nou, die 10 punten, Mazzel. die krijg je er nog bij. Maar je tijd is op, dus een Jammer. vraag helaas Ja. niet meer. Maar je hebt wel 140 punten. Dat is toch goed gedaan? Ik weet het niet. Ik denk het toch? niet. Jij krijgt van mij. Ga je wel eens naar het strand? Ja, zeker. Ja? En Ja. waar ga je dan? Ik kijk altijd waar de wind vandaan komt. Oh, dat is heel slim. Bij mij thuis zijn alle stranden ongeveer 25 kilometer rijden. Dus maakt eigenlijk niet uit waar ik naartoe rijd. Oké, nou heel veel plezier Hartelijk ermee. bedankt. Dit was de zomertour. Fijn dat je keek vandaag. En graag tot de volgende. En jij moet nu terug aan de slag, Rudy? Ja, een beetje werken nog, hè? Ja, want is het